Ja, wat we nou doen, dat slaat eigenlijk nergens op. Want we hier eigenlijk maar daar op het stroom van Tamelon wezen, man. Maar waarom eigenlijk? Ja, ik verzamel schelpen en alles wat op het strand aanspoelt. En ja, 4 weken lang per jaar zit ik op Ameland. En daar zoek ik dan de meest mooie schatten, zeg maar. En dat kun je net in Kolm? Ja, helaas niet. Helaas niet. We hebben hier geen zee en geen strand natuurlijk. Ik heb absoluut het gevoel dat ik nu op het strand moet wezen, ja. Ja, er ligt altijd iets als je er niet bent. En als je er wel bent en je mist iets, dan... nee, dat kan ik niet hebben, nee. Hoe lang moest je nog wachten? Nou, nog wel een paar maanden. Ja. Dus dit heeft het rode hier in bij elkaar zocht? Ja, dit is ongeveer de verzameling, ja. Ja, dit is van 20 jaar. En hoeveel tripjes door het stroom heeft u hier wel net van maken? Ja, dat is een hele goede vraag. Ik zou het zo niet weten. Genoeg in ieder geval, meer dan 20. Ja. En ja, iedere keer weer wat nieuws. En zo wordt het steeds meer. En gaat het hier dan echt om het vinden van dingen? Of gaat het echt gewoon om op het stroom te wezen? Nou, ik denk beide wel. Maar het is wel heel leuk als je iets vindt en iets bijzonders. En dan heb je dat gevoel van, yes, ik heb weer wat voor de verzameling. Dit is een bot van een mammoet. Een deel van de heup hebben ze me verteld. Ik kan het er niet in zien, maar vrij bijzonder om op de Waddeneilanden te vinden. Ja, want hoe oud is het wel net? Tussen de 20 en 100.000 jaar oud. Dus flinke poos geleden. Als ik even door die collectie hinnenneus, dan zie ik ruwe schaalhoorn, olifant, stand, trapgevel, pelikaasvoet. Maar ik zeg Chinese, Japanse blikjes. Ja, dat klopt, ja. We verzamelen echt alles nu. Het is begonnen alleen met schelpen. Toen kwamen er ook botten bij. Toen kwamen er hele dieren bij, zeg maar. En nu is het alles wat op het strand te vinden is. Wat maar een beetje bijzonder is. Dat nemen we mee. En dat denken de meesten thuis. Die jongen die struint al 20 hier op het strand om. Die heeft natuurlijk prachtig mooie ding voor goud, parels. Helaas, nog geen goud en parels. Het meest bijzondere qua geld dan, qua schat. We hebben 35 cent gevonden. Dat is de totale opbrengst qua geld. Maar de rest is natuurlijk nog mooier dan parels en goud. Ik heb wel riek, wil je net van? Helaas niet, nee. Wat we nog wel kunnen doen is even die dingen wat dichtknijpen op de fouragewagen. Ja, die pijlpuntjes niet helemaal zo eraf te... Maar dan zou er ook een leger moeten zijn. Ik bedoel, dan zou die ook ergens vanaf gevallen moeten zijn. Of een leeg karretje. Ja. Komen meer kinderen? Zo. De hele groep. En met hoeveel zijn jullie? 14. 14 en zo. Ja. Nou, kom maar even kijken. Vind je het leuk als ik er wat over vertel? Ja? Het heet de karavaan. Weet je wat een karavaan is? Ja. Zo'n gezelschap wat trekt, hè, wat reist. En die hebben we gemaakt. En we hadden ooit samen een wagen gemaakt. Deze. Peter en ik. Peter is de man die er achter je staat. Ja. Kijk, we doen dat met z'n tweeën. Peter die maakt alles wat van keramiek is. Dus die kan heel goed met klei dingen prutsen. En ik maak alles wat van ijzer is. Dus de ene keer dan maakt Peter keramische figuur. En dan komt hij met zo'n haas en
zo'n gek mannetje aan. Wat is het eigenlijk? Is het een mannetje of is het een... Het is een dier. Het is een dier. Een ezel. Deze? Ja, een geit. Zeg maar, hij heeft ook wel wat van een leeuw, vind ik. Met die manen. Nou, hè, dan ben je eigenlijk al even geluk, hè? Want officieel is die nog net open. Nee, jullie zijn de eerste die het zien. Verder heeft nog niemand het gezien. Echt wel? Echt? Nou ja, wij natuurlijk, ja, precies. Wij zijn er al een half jaar mee bezig. Deze, hoe zouden jullie deze noemen? De olifant. De olifant? Maar hij heet de stormrameier. Die olifant die wordt gebruikt om zware deuren in te beuken, bijvoorbeeld. Hij is heel... En die vis, ja, daar slaat hij met zijn slurf mee en dan weer ramt hij alles mee kapot. Dat is echt een beetje een woeste olifant, hoor. En dat mannetje stuurt hem aan. Je ziet ook, hij heeft dan weer knotsen erin en zo waar hij mee kan slaan. Ja? Vraag jij maar aan. Allemaal dieren. Waarom zit dan? Dat moet je aan hem vragen, want hij maakt alle figuren. Nou, dat vind ik eigenlijk wel leuk. En het is veel makkelijker om dieren te maken dan mensen. Dus daarom doe ik dat. Waarom is dat makkelijker? Nou ja, een dier dat liekt het nergens op. Het hoeft net een dier te wijzen dat bestaat. Dus ik kan eigenlijk elk dier maken wat ik wil. En je niet die site van het liekt het niet, want het is mijn eigen fantasie natuurlijk. En jongens, nou steen je dus bij 2 kunstenaars. Wie van jullie zou eigenlijk wel kunstenaar willen worden? Ja? Kijk, Want wat is een kunstenaar volgens jou? Ja, iemand die hele mooie dingen schildert, hele mooie dingen maakt. Wat staat er op dat bord? Zeg het maar marginaal. Geen toegang, tentoonstelling. Geen toegang. En je mag toch even om het hoekje zijn. Ja. En hoe leuk vond je hem dat? Leuk. Nice.